My name is Filip Djuricic. I am 17 years old. I come from Serbia and play attacking midfielder. Is mentaal goed, is fysiek goed, heeft een prachtige versnelling. Speelt ook vanuit zijn eigen positie wat hij daar moet doen. En maakt op mij een zeer goede indruk. Voor niks wordt de Serviër topscorer van het toernooi met 5 doelpunten en ook nog een speler van het toernooi. Waar gaat het eindigen met het grootste talent van Eurovoetbal 2009? What is your dream? Dream to win in Champions League and to win a World Cup, of course. With Heerenveen win the Champions League? If it's possible, I want.